weten wel het een en ander over het Britse virus. Ja. En in principe weten we dat het in ieder geval in Engeland heel snel rondgegaan is. En wat er precies aan de hand is met dat virus, dat is niet helemaal duidelijk. Maar er zijn duidelijke aanwijzingen dat het sneller rondgaat. Maar er zijn nog een aantal andere virologen die er ook kritisch naar gekeken hebben. En in zijn algemeenheid kun je wel zeggen dat op basis van de bevindingen die er zijn, ja, kun je er wel van uitgaan dat je geen risico moet nemen. Ja. Ja. Dus als het inderdaad waar is dat het virus sneller rondgaat, daar zijn wat aanwijzingen voor, dan denk ik dat je geen enkel risico moet nemen, want je maakt de situatie alleen maar erger en dat moet je zoveel mogelijk bestrijden. Okay. U kreeg vanmorgen gelijk van de rechter dat er een ondeugdelijke basis is voor die avondklok. Meneer Brouwer, u zei vrij snel al, ja, die rechter gaat een beetje zijn boekje te buiten. Waarom? Ja, omdat de rechter zich mengt in inhoudelijke afwegingen. De regering heeft een advies ingewonnen van het OMT, heeft de bevoegdheid gekregen, ook van de Tweede Kamer en van de Eerste Kamer, om dan een dergelijke maatregel af te kondigen. Het is dus niet zoals meneer Van der Staaij net wilde doen geloven dat de Eerste en Tweede Kamer er niet bij betrokken zijn. Die zijn er 20 jaar geleden bij betrokken. Toen is die wet buitengewone bevoegdheden burgerlijk gezag tot stand gekomen. En toen is aan de regering de bevoegdheid gegeven, in buitengewone omstandigheden mogen jullie die maatregel nemen. Nou, in dit geval hebben ze gekozen voor een superspoedmaatregel. En wat die rechter zegt, ja, als we nu naar de R-factor kijken, dan is eigenlijk lang niet uitgekomen wat we dachten toen de avondklok werd ingesteld. Het is minder besmettelijk. En dus vind ik niet dat er sprake is van een superspoedsituatie. Ja. Ja, maar vindt u dat onterecht? Nou, daar moet een rechter zich niet in mengen. Dat moet hij aan de virologen overlaten. Daar hebben wij juristen geen verstand van. Dus de rechter dus wat een rechter moet doen is aan de buitenkant toetsen. Is het volstrekt ondenkbaar dat een regering met een dergelijke maatregel komt? Of als er maar enige grond voor is, dan moet die daar afblijven. En in dit geval stel ik vast, als een groep van deskundigen, als het OMT vaststelt dat er enige grond voor bestaat, ja, dan moet de rechter zich daarvan onthouden. En die denken dat hij het in zijn eentje, ik hou het maar even neutraal, de rechter, beter weet.